saudara-saudara sekalian, saatnya kita harus memperjuangkan kemerdekaan bangsa Indonesia. Siapa Soekarno? Ini adalah teks proklamasi. Kita harus membacakannya di depan rakyat Indonesia besok pagi. Kita harus berhati-hati. Belanda masih mengawasi kita. Jangan khawatir Pak Soekarno, kami akan siap melindungi Anda. Saudara-saudara sekalian, ini saatnya kita membacakan teks proklamasi. Proklamasi. Kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara saksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno, Hatta. Merdeka, merdeka, merdeka. In een hartstochtelijke redevoering roept president Sukarno het Indonesische volk op te werken en te strijden voor de nationale eenheid. Kita berhasil, saudara-saudara. Indonesia sudah merdeka. Kita harus terus memperjuangkan kemerdekaan Indonesia. Om getuige te zijn van de vlagwisseling. Het Wilhelmus. Onder de tonen van het Indonesische volkslied gaat vervolgens de rood-witte vlag in top.
Onmiddellijk hierna vertrekt de heer Lovink naar het vliegveld Kemajoran om naar Nederland terug te keren. Hij wordt uitgeleide gedaan door de ministers Roem en Anak Agung. De volgende dag hebben velen zich naar hetzelfde vliegveld begeven om president Sukarno te begroeten, die van nu af in Jakarta, zoals Batavia nu heet, zijn zetel zal hebben. 2 Dakota's van de nieuw opgerichte Indonesische luchtvaartmaatschappij hebben de president en zijn gevolg uit Yogyakarta hierheen gebracht. De kinderen van ingenieur Sukarno die met hem uit Jogja meekwamen vertrekken eerder. Na een kort oponthoud begint dan de intocht van de president in de hoofdstad van de Verenigde Staten van Indonesië. Het wordt een triomfale rit van het vliegveld naar het paleis aan het Koningsplein. Op het bordes van het paleis wordt ingenieur Sukarno onder andere opgewacht door Sultan Shahli. In een hartstochtelijke redevoering roept president Sukarno het Indonesische volk op te werken en te strijden voor de nationale eenheid. Dan saudara-saudara sekalian, apa sebab sekarang sang Dwi Warna bisa berkibar di sini? Tak lain tak bukan ialah oleh karena rakyat Indonesia yang 70 million ini berjuang mati-matian.